Dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. Ja, en in deze maand december hebben we een hele speciale uitzending, want deze hele uitzending zal gaan over de Venrayse ondernemersprijzen. Want volgende maand, op 7 januari, om precies te zijn, wordt er tijdens een nieuwjaarsbijeenkomst in de Schouwburg worden weer de Venrayse ondernemersprijzen uitgereikt. En ik ben nu al benieuwd welke ondernemer of ondernemers er met die prijzen vandoor gaan. Die avond zal worden uitgereikt de Rabobank Publieksprijs. Het publiek zal gaan bepalen welke ondernemer, welke van de 6 genomineerden er met die prijs vandoor gaat. Een vakjury zal bepalen welke onderneming er met de Loek Nelissen prijs vandoor gaat. Vanavond ontvang ik hier aan tafel 2 mensen van het organisatiecomité, want u zult begrijpen dat zo'n evenement om de nodige voorbereiding vraagt. En verder zullen we ook kennis maken met de 6 genomineerden van dit jaar. En we beginnen met de eerste 2 en dat zijn kaaskenner Rick de Lauw en maatschap Jeuken de Zwart Peter Jeuken. We gaan even kijken. Hallo, ik ben Peter Jeuken en ik heb sinds 1993 een tuinbouwbedrijf met mijn vrouw Angelique aan de Stationsweg in Oostrum. Binnen het familiebedrijf, bestaande uit 3 kinderen, doe ik vooral de teelt en de personeel en Angelique de verkoop, de PR en de administratie. We hebben 4 vaste medewerkers in dienst en in het hoogseizoen aangevuld met ongeveer 25 parttimers. We telen asperges in de kassen en in de volle grond, die we voor het grootste gedeelte thuis verkopen in onze winkel en aan de verschillende restaurants in de regio, al dan niet geschild. Daarnaast telen we ook aardbeien in het voorjaar en het najaar in de tunnels en in de kassen en in de zomer buiten. Dit alles vindt plaats aan de Rosmolenweg in Oostrum, of hoe wij dat dan zeggen, op de Morsuze. We telen verschillende rassen aardbeien, waaronder ook de zoetsmakende rassen Eliani en Lambada. Op het einde van de dag worden de asperges en de aardbeien geladen voor transport naar de veiling, zodat we de dag daarna toch weer met een vers product kunnen starten. Onze asperges en aardbeien zijn waanzinnig lekker. En altijd vers. Rick de Lauw van de Kaaskenner in Venray. We hebben een kaasspeciaalzaak in het centrum van Venray met talloze mooie kazen, vers gebrande noten, assortiment wijn en wat aanverwante artikelen. Het mooie van onze winkel is dat we echt alles eraan doen om de klanten optimaal van onze producten te laten genieten. Dat betekent dat we extra veel aandacht geven aan de klanten met alle tijd om advies te geven in zowel producten, maar ook op het gebied van allergenen of van diëten. Proberen we de mensen alles te vertellen wat ze willen weten. We doen er elke dag alles aan om samen met mijn medewerkers om het voor u helemaal optimaal te maken. Zodat u thuis echt kunt genieten van de mooiste producten met alle sfeer en beleving die erbij hoort. Dus kom naar de Kaaskenner voor meer dan alleen gewoon een stuk kaas. Ja, dames en heren, onze eerste gast hier aan tafel is de voorzitter van de Venrayse ondernemersprijs en dat is Joost van der Weijden. Joost, welkom. Ja, dankjewel. Ja, heel goed, dank u wel. Ja, 7 januari, dan is het zover, Joost. Maar wanneer starten jullie met het traject? Wanneer starten jullie met de organisatie van zo'n evenement? Nou, we starten rond april met het bedenken van het thema. Dat doen wij en dat doet ook voor een stuk de jury. We sluiten dat dan met elkaar kort. Ja, meteen even over dat thema. Ja. Dit jaar is dat waanzinnig ondernemend. Klopt. Kun je eens vertellen, hoe komen jullie tot zo'n thema? Ja. Ga je dan eens met elkaar aan tafel zitten, de voet op tafel en dan worden thema's gegooid of hoe gaat dat? Nou, we gaan niet met de voeten op tafel, maar voor de rest klopt het ongeveer. We gaan bij elkaar zitten en iedereen heeft van tevoren nagedacht van nou, wat zou leuk zijn. En dan gaan we een stukje brainstormen. En wie is we? Dat is het organisatiecomité. Ja. En dat bestaat uit Sanne en mezelf. In dit geval heb je al geïntroduceerd. Daarnaast nog uit Chantal Scherders, die met name het secretariaat en de kaartenverkoop coördineert.
Remco Slachter, die het jurytraject doet. Lilian Vollenberg en Frank Klaassen, die het programma doen voor die avond. En jullie met die club, jullie gaan rond club. tafel en jullie Ja. bepalen het thema. Ja. Want dat thema, dat is natuurlijk voor de ondernemersverenigingen ontzettend belangrijk. Hebben zij ook nog inspraak in dat thema of niet? Nee, de ondernemersverenigingen niet, de jury wel. We doen dat ook in samenspraak met de jury. Ze schaven er wat aan of wij schaven wat aan hun ideeën. Er komt er uiteindelijk één idee uit. En dat wordt in juni, mei, juni, wordt dat aan de Venraayse ondernemersplatform, het platform waar de 10 Venraayse ondernemersverenigingen in verenigd zijn, wordt dat gepresenteerd, uitgelegd en dan is het voor hun het signaal om zeg maar, bij hun aangesloten leden naar de meest geschikte kandidaten te gaan zoeken. Ja, want het thema dit jaar, waanzinnig ondernemend. Ja. Kun je daar iets meer over vertellen? Ja, zoals gezegd, we zaten bij elkaar nagedacht van hey, waar zouden we dit jaar nou eens voor een thema nemen. En we wilden eigenlijk met een knipoog naar het Venraayse verleden een thema bedenken dit jaar. Nou, als je dan kijkt naar het verleden van Venraay, dan zie je dat een van de belangrijkste grote trekkers van de economie in Venraay geweest is ruim een eeuw geleden. De oprichting van Servaas, wat het toen nog heette, en Sint-Anna. Dat was een Venraayse ondernemer die in een treinreis wat Broeders van Liefde tegenkwam. En hoorde dat zij eigenlijk een locatie zochten om wat toen nog heette een krankzinnige gesticht op te gaan zetten. En hij was zo slim om te denken van hey, als ik die nou eens naar Venraay haal, dan is dat ook heel goed voor de Venraayse economie. Dus eigenlijk een hele creatieve, waanzinnig ondernemend iemand. Ja. Nou, daarover doorpraten, hadden we zoiets van hey, dat is ook wel leuk met een knipoog naar een paar jaar geleden de tentoonstelling De Waan. En zo kwamen we op waanzinnig ondernemend en zo zijn we verder gegaan. Ja, en die ondernemersverenigingen, want het zijn er geloof ik 10. Het zijn er inmiddels 10. Ja. Die worden dus met de boodschap teruggestuurd, dit is het thema. En dan, want ik geloof dat er dit jaar iets veranderd is als het gaat om het aantal genomineerden, het aantal kandidaten. Ja. Ja. Tot dit jaar was iedere ondernemersvereniging kon een kandidaat voordragen. En nou, dat leidt er dan toe dat je dit jaar, waarin de 10e ondernemersvereniging was aangesloten, een 10-tal kandidaten hebt. Toen hebben wij als comité gezegd, in overleg met het platform, ja, is dat nou handig om 10 ondernemers in één avond te presenteren? Dat wordt erg veel dicht bij elkaar, veel gepropt. En eigenlijk krijgen de mensen dan niet, de ondernemers niet de aandacht die ze verdienen. Probeer dat nou een beetje te beperken. Kijk nou met elkaar of jullie als 10 ondernemersverenigingen tot 6, 7 kandidaten kunnen komen. En nou, dat vonden zij een goed idee. Het zijn er dus 6 geworden, maar dat betekent dus ook dat een aantal ondernemersverenigingen geen kandidaat leveren. Ja, klopt. Hoe reageren ze daarop? Nou, die hebben in onderling overleg met elkaar bepaald welke 6 zij dit jaar voorgedragen hebben. Maar het kan dus ook zijn dat 1 ondernemersvereniging misschien wel 2 of 3 kandidaten levert. Dat zou kunnen en dan moeten zij met elkaar zorgen dat de 6 beste kandidaten passend bij het thema op voorgedragen worden. En de ondernemers moeten die ook aangesloten zijn per se bij een van de ondernemersverenigingen? Ja, in principe wel. Ja. Oké. De jury heb je het net ook al kort over gehad. Daar is volgens mij ook een kleine verandering geweest. Kun je daar ook iets over vertellen? Ja, wie zit er eigenlijk in de jury? De jury zitten de volgende mensen. Het staat los van het comité. Hè. We hebben dat echt organisatorisch in ieder geval gescheiden. Er zit wel coördinatie vanuit ons op. Dat doet Remco Slachter. In de jury zit Hans Gillissen als voorzitter van de jury. En dan zit daarin Wilma Manders, Jan Thomassen en 2 nieuwe kandidaten. Bart Raats dit jaar voor het eerst als vaste kandidaat. En we hebben ervoor gekozen om te roleren met de 4e kandidaat. Dus de prijswinnaar van vorig jaar, Elroy Jansen, zit dit jaar in de jury. En de prijswinnaar van dit jaar zit die zal volgend jaar in de jury zitten. Ja. Oké. Ja. En hoe hebben ze daarop gereageerd? De jury of de kandidaten? Ja, nou goed, jullie bedenken dat. Ja. Nou, we hebben dat overleg met de jury gedaan en die vonden dat eigenlijk wel een heel goed idee. Ook om wat meer relatie in de jury te krijgen, ook om de aansluiting met de avond zelf te hebben. En er zit iemand in de jury dan die het traject van dichtbij meegemaakt heeft dit jaar daarvoor. Dus dat leidt eigenlijk wel tot een hele leuke... een andere verandering is dat nu alle juryleden ook bij alle bedrijven op bezoek gaan. Dat was voorgaande jaar anders? Ja. Voorgaande jaren moesten we, omdat het er zoveel waren, knipten we dat. Hè. Een delegatie van de jury ging naar een aantal bedrijven en een andere delegatie ging naar een ander aantal. We hebben gezegd, nou ook vanwege de uniformiteit is het gewoon goed dat de totale jury op bezoek gaat bij alle 6, in dit geval 6 genomineerden. En hoe jureren jullie dat dan? Want 6 compleet verschillende bedrijven, hoe kunnen jullie eigenlijk allemaal hetzelfde jureren? Ja, er zijn een 3-tal trajecten die ze doorlopen. Op de eerste plaats een schriftelijke bedrijfspresentatie.
daarna een bedrijfsbezoek. Dus dan gaat de jury op bezoek bij alle 6 de bedrijven. Ja. En vervolgens is er nog een jurydag waarin alle bedrijven nog een keer aan de jury datgene kunnen vertellen wat ze of in de bedrijfspresentatie of op de bedrijfsbezoek niet kwijtgekund of niet kwijtgewild of niet vergeten zijn. Kunnen ze presenteren en dan die 3 trajecten leiden uiteindelijk toe dat er een beoordeling plaatsvindt. En die beoordeling vindt op een 8-tal verschillende aspecten van ondernemerschap plaats. En dan kun je bijvoorbeeld denken aan de financiën, personeel en organisatie, marketing. Maar ook het thema is een van de criteria waarop beoordeeld wordt. Ik ben toch benieuwd hoe jullie op waanzinnig ondernemend, welke criteria jullie daarop loslaten dan? Kan ik me voorstellen. Ja, dat is de wijsheid van de jury die daarin een beoordeling maakt wat zij nou waanzinnig ondernemend vinden. En na die 3 momenten, Joost, dan neemt de jury een beslissing en zij bepalen als vakjury, zou ik het zo noemen, wie de Loek Nelissen-prijs wint. Ja. Dus de presentatie op de avond zelf weegt niet meer mee voor de Loek Nelissen-prijs. Niet voor de Loek Nelissen-prijs, dat klopt. Ja, op basis van die 8 criteria met puntentelling komt daar de kandidaat voor de Loek Nelissen-prijs uit. Goed, nou ik denk dat het hartstikke helder is en ik wens jou in ieder geval de komende tijd nog een waanzinnige tijd toe en op 7 januari een waanzinnige avond. Okay, dankjewel. Goed zo, merci. Blijf nog even rustig zitten, want we gaan even kijken bij de volgende 2 genomineerde dames en heren. En dat zijn Koen Litjes van Krachtlas en Peter van Os van het gelijknamige groenteproductiebedrijf. Ik ben Peter van Os, eigenaar van Os Groenteproducties. Wij zijn een vollegronds groenteteeltbedrijf en telen voornamelijk bladgewassen. Hierlangs telen wij ook nog leliebloembollen. Wij onderscheiden ons voornamelijk van anderen door niet zomaar wat te telen, maar specifiek te telen wat de klant vraagt. Wij maken gebruik van de nieuwste technieken, waaronder GPS op de trekkers en schoffenmachines met detectiecamera's. Wij telen al jaren volgens het milieukeurschema. Hierdoor kunnen wij efficiënter werken en dit alles komt ten goede aan het milieu. We hebben eigen transport naar onze klanten, waardoor de kosten beperkt blijven en wij meer kwaliteit en service kunnen leveren. Hierdoor kiezen klanten makkelijker voor ons bedrijf. Afspraken nakomen vinden wij heel belangrijk. Daarom is ons motto ook: doe wat je zegt en zeg wat je doet. Beste mensen, ik ben Koen Litjes van Krachtlas. In 2010 ben ik mijn bedrijf begonnen. Ik ben begonnen met een fundament op te richten. Daarbij ben ik begonnen met de stationaire turbine-industrie. Het ondersteunen van bedrijven met technisch personeel. En het produceren van producten binnen mijn eigen werkplaats. Ik ben dit jaar begonnen met EduTech. EduTech is het opleiden van mensen die bij de gemeente of het UWV lopen. En die ga ik een tweede kans bieden. In samenwerking met verschillende bedrijven gaan wij hun het beroep leren binnen de metaalindustrie. Daarbij krijgen ze een nieuwe kans op de arbeidsmarkt. Ja, een evenement als de Venraayse Ondernemersprijzen is uiteraard op zoek naar een heel breed podium in allerlei verschillende media. En een van de voorbeelden is deze uitzending vanavond hier bij Venraay in Bedrijf aan tafel. Sanne Mulder is de PR-vrouw van het evenement en zij zorgt ervoor dat straks heel Venraay en omstreken weet dat de Venraayse Ondernemersprijzen eraan gaan komen. Sanne, welkom. Dankjewel. Sanne, wat doen jullie of wat doe jij eraan om die ondernemersprijzen onder de aandacht te brengen van heel Venraay en omstreken? We hebben eigenlijk 3 vaste aspecten die altijd terugkomen, waaronder de website van het Venraayse Ondernemersplatform. Daar hebben wij een eigen rubriek eigenlijk voor de Venraayse Ondernemersprijzen die jaarlijks worden uitgereikt. Die gebruiken wij voornamelijk om jaarlijks alle informatie over de genomineerden erop te zetten. Alle informatie over het thema. Daar kunt u ook overigens alle informatie terugvinden van de afgelopen jaren. Foto's die er zijn, dus alle genomineerden die ooit genomineerd zijn. Daarnaast hebben wij vast gebruik van persberichten die verstuurd worden in de omgeving Venraay. Momenten zoals dit. Hè.
Dat op tv de kandidaten wat extra aandacht krijgen. We merken dat ze daar zelf dat ze dat ook heel erg leuk vinden om te doen. En daarnaast hebben we ook een hele goede samenwerking met Pelemaas, omdat zij in Venray natuurlijk ook gewoon een heel groot bereik hebben om informatie te verstrekken. Ja. En die enorme hoeveelheid aan PR, is dat wellicht voor de genomineerden ook een reden om mee te doen aan die ondernemersprijzen? Wellicht niet de hoofdzakelijke reden, maar ik denk wel dat het ook voor de PR, voor het bedrijf zelf, wel heel veel positieve energie kan opleveren. Daarnaast kunnen ze natuurlijk ook gewoon gebruiken voor hun eigen bekendheid. Want de Venrayse ondernemersprijzen is wel gewoon een gegeven in Venray wat al heel lang bestaat, wat heel erg bekend is en wat gewoon heel erg populair is. En een ondernemer in Venray kan er natuurlijk altijd gebruik van maken dat hij voor zoiets wordt genomineerd, want het is natuurlijk ook gewoon een hele eer. Want hoe doen de genomineerden dat zelf? Hoe maken zij er gebruik van? Stimuleren jullie dat trouwens? Ja, wij stimuleren dat zeker ook. We hebben een informatieavond waarop we bekendmaken van hoe het hele programma eruit ziet, de jurering. En daar hebben we ook, spreken we ook over publiciteit, over PR en communicatie. We geven ze daarin tips en adviezen om de nominatie ook te gebruiken voor hun eigen PR. En als zij daar hulp bij nodig hebben, dan kunnen we altijd helpen. Ja. Dit jaar zijn er maar 6 genomineerden. We hoorden dat net al in het verhaal van Joost. Ja. Moet je dan ook extra inzetten op publiciteit om de zaal dadelijk vol te krijgen? Nee, we merken eigenlijk, omdat het al zo lang heel erg bekend is in Venray, het is ieder jaar een heel erg populair evenement voor de ondernemers, dat de kaarten die gaan altijd als warme broodjes over de toonbank, is echt heel erg populair. En daarnaast gaf Joost ook al aan, normaal gesproken zijn er meerdere genomineerden en nu moeten zij die zelf terugbrengen naar minder. We zien dat daardoor ook gewoon de exclusieve, de beste kandidaten overblijven en uiteindelijk genomineerd worden. En we zien ook terug in de kaartverkoop dat het daardoor het gehele evenement nog wel wat exclusiever maakt. Nog exclusiever dan dat het al was. Ja. En zijn er ook verschillen, want dit is het 2e jaar geloof ik dat jij verantwoordelijk bent voor de PR. Zijn er dingen veranderd ten opzichte van het vorig jaar? Ten opzichte van vorig jaar misschien niet direct, maar je ziet natuurlijk wel dat social media is op dit moment natuurlijk heel erg populair. Dat ook de genomineerden zelf daar heel erg veel gebruik van maken om bekend te maken dat ze genomineerd zijn. Voor ons hebben we daar ook gewoon heel erg veel bereik. We merken op de momenten dat er ook activiteit is met betrekking tot de Venrayse ondernemersprijzen, dat het bereik op social media gewoon heel erg groot is. En in die zin. Hoe meet je dat dan? Of waar zie je dat aan? We zien dat heel veel mensen onze berichten liken, dat ze veel berichten delen. Dus er is heel veel betrokkenheid bij activiteiten die spelen. En dat zit natuurlijk ook voornamelijk in de achterban van de kandidaten en de genomineerden die daar wat bekendheid willen creëren. Want wat is het hoofddoel van al die PR voor jullie? Het hoofdzakelijke doel is gewoon het ondernemerschap in Venray stimuleren. De zaal is eigenlijk tot op heden ieder jaar uitverkocht. Dus het is niet nodig om, zoals we net al zeiden, om de zaal vol te krijgen. Maar het ondernemerschap in Venray verdient gewoon een podium. En ik denk dat wij dat op deze manier creëren. Ja. Voor jou zit het meeste werk denk ik aan de voorkant van het evenement. Dus 7 januari. 's Avonds is lekker een relax momentje voor je, of niet? Nee, zo zit het eigenlijk niet. Nee, wij zitten als comité gewoon heel netjes bij elkaar en het is altijd heel gezellig en heel erg leuk. Maar op zo'n dag als 7 januari wordt gewoon keihard gewerkt door iedereen. Op dat moment helpen wij gewoon mee met het programma, met het begeleiden van die kandidaten en met alles wat er dan, waar de handjes moeten wapperen, daar wordt door iedereen net zoveel aan meegewerkt. Dus iedereen binnen het comité moet gewoon keihard werken die dag? Ja, mooi. Zeker. Nou, ik wens jou in ieder geval een hele waanzinnige tijd en 7 januari een waanzinnig slot. Dankjewel, Dankjewel. Ja, een bijzondere avond dus, 7 januari aanstaande, 6 genomineerden en u heeft er nog 2 van ons te goed. En dat zijn Joop Goossens en Monique Litjes van de Mukkenstal. Ik ben Monique Litjes en samen met mijn man Paul zijn we eigenaar van VOF de Mukkenstal in Leunen. Dit bedrijf bestaat enerzijds uit een melkveebedrijf, waar we 125 melkkoeien hebben en wat gerund wordt door Paul, mijn man. En anderzijds hebben we een kinderopvang met ongeveer 60 kinderen per dag, wat ik voor mijn rekening neem en waar nodig helpen wij elkaar. We worden ondersteund door een team van 13 enthousiaste medewerkers. Het concept van kinderopvang op de boerderij vinden wij helemaal geweldig voor kinderen. Omdat ze bij ons vies mogen worden. Ze krijgen letterlijk en figuurlijk de ruimte om zich te kunnen ontwikkelen. Ze spelen met de dieren, ze verzorgen de dieren en ze weten ook weer waar de melk en de eieren vandaan komen. We hebben ook een moestuin. Dus onze BSO-kinderen draaien hun hand er niet voor om een lekkere wortelstamppot te maken met ingrediënten uit onze eigen tuin.
Ook onze pedagogische visie vinden wij heel belangrijk, waarin wij kinderen de boodschap mee willen geven van ik mag er zijn en ik kan het. Want tenslotte is elk kind uniek. Ook blijkt dat kinderopvang op de boerderij heel gezond is voor kinderen. Uit onderzoek is gebleken dat kinderen die regelmatig op een boerderij komen minder last van astma en allergieën hebben. Wij zijn Business Vision Venray dan ook heel dankbaar voor onze nominatie, zodat wij iedereen over ons bedrijf mogen vertellen. Mijn naam is Joop Goossens van Joop Goossens Holding BV. Onze onderneming bestaat uit 2 bedrijven. Joop Goossens Civiele Techniek BV voor de inrichting van de openbare ruimte en tuinaanleg. En Joop Goossens Riooltechniek, welke nieuwe riolering van voordeur tot straat aanlegt en alle rioleringsproblemen oplost. Onze kernactiviteiten zijn het ontstoppen, renoveren en nieuwe aanleg van alle soorten rioleringssystemen. Met onze rioolcamera kunnen we in 1 oogopslag de aanwezige problemen in de rioleringssystemen, zoals verzakkingen, scheuren, breuken, op het beeld vastleggen. Wij leveren complete oplossingen op het gebied van rioleringstechniek en civiele techniek. Kwaliteit, creativiteit en innovatie zijn bij ons vanzelfsprekend. Met ons modern machinepark kunnen we iedere rioleringsbuis op de gewenste diepte leggen. Maar ook voor het uitgraven van uw nieuwe woning, het aanleggen van uw bestrating of zelfs de complete tuin. Deze combinatie is onze kracht en maakt ons bijzonder uniek. Bij Joop Goossens zijn we niet voor 1 gat te vangen. Ja, dames en heren, u heeft vanavond kennis kunnen maken met de organisatie van de ondernemersprijzen. En u heeft gezien, ze zijn er allemaal klaar voor. De organisatie is er klaar voor, de genomineerden zijn er klaar voor, zelfs de presentator schijnt er ook klaar voor te zijn. Maar straks op 7 januari zal er slechts 1 of 2 bedrijven met de eer gaan strijken. En dat betekent trouwens dat ze de volgende uitzending van Venray in Bedrijf hier mogen aanschuiven aan deze tafel. Ja, en na al dit gebabbel hier aan tafel met de organisatie hebben wij uiteraard ook weer een waanzinnige trek gekregen. En we gaan eens even kijken welk waanzinnig gerecht chefkok Hans dit keer voor ons bereid heeft. Hans, vertel. Nou Rob, vandaag maak ik voor jullie een speenvarkenfilet met een honingtijmjus en roerbakgroentjes. Ik wens jullie smakelijk eten. Ja, dames en heren, Peel en Maas TV zal op 9 januari aanstaande een hele uitzending wijden aan dit hele mooie evenement, de Venrayse Ondernemersprijzen. Ja, dames en heren, ik wil u heel hartelijk bedanken voor het kijken naar Venray in Bedrijf aan tafel. En wilt u zelf een keer als hoofdrolspeler hier aan tafel zitten, neem dan contact op met Peel en Maas TV. Dank u wel voor het kijken en tot ziens. Dank u wel.